أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van Tashahhud, Ta'awuz en Suratul Fatiha zei Hazrat Khalifatul Masih V bij het noemen van de vroegere toestand van de metgezellen en de revolutionaire transformatie die in hen plaatsvond na het aanvaarden van de islam, heeft Hazrat Muslih Maud Radhiyallahu anhu Hazrat Umar Radhiyallahu anhu als een voorbeeld genoemd. Ik heb dit al eerder vermeld, maar ik zal het in verband hiermee nog een keer vermelden. Hazrat Muslih Maud schrijft: observeer de manier waarop zij de metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden en de verheven rangen die zij bereikten. Zij bereikten dit door hun uiterste best te doen. Anders waren zij dezelfde mensen die voorheen gezworen vijanden van de heilige profeet waren en hem beledigingen naar het hoofd slingerden. Hazrat Umar, die de tweede kalif werd na de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, was in de begintijd zo'n felle tegenstander van de heilige profeet dat hij zelfs zijn huis verliet om hem te doden. Onderweg ontmoette hij iemand die vroeg waar hij naar op weg was, waarop hij antwoordde: ik ga Mohammed sallallahu alaihi wasallam doden. De man zei toen: ga eerst je zuster en schoonbroeder doden die moslims zijn geworden en dood dan Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Toen hij dit hoorde, werd hij woedend en ging op weg naar het huis van zijn zuster. Toen hij naderde, zag hij de deur gesloten. Iemand was de heilige Koran aan het reciteren en zijn zuster en schoonbroer waren ernaar aan het luisteren. Op dat moment was het gebod betreffende de sluier nog niet geopenbaard, vandaar dat de metgezel binnen zat. Hazrat Umar klopte op de deur en eiste dat deze geopend zou worden. Toen zij zijn stem hoorden, werden degenen in het huis bang dat hij hen zou doden. Daarom openden zij de deur niet. Daarop zei Hazrat Umar: als jullie de deur niet open doen, zal ik hem intrappen. Daarop verstopten zij de moslim die de heilige Koran aan het reciteren was, en ook de schoonbroer verstopte zich, waardoor alleen zijn zuster overbleef om de deur te gaan openen. Hazrat Umar vroeg: wat waren jullie aan het doen? Wie is de persoon die iets aan het reciteren was? Uit angst voor hem probeerden zij van onderwerp te veranderen. Hazrat Umar zei: degene die aan het reciteren was, moet ook aan mij reciteren. Zijn zuster antwoordde: u zult het onteren, dus wij zullen het u niet voordragen, zelfs al doodt u ons. Hij antwoordde: ik zweer dat ik het niet zal onteren. Dat wil zeggen, hij zal de heilige Koran niet oneerbiedig behandelen. Daarop werd de heilige Koran aan hem voorgedragen en bij het horen ervan begon Hazrat Umar te huilen en rende naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met het zwaard in de hand. Toen hij hem zag, zei de heilige profeet: Umar, wat is er aan de hand? Toen hij dit hoorde, huilde Hazrat Umar en zei: ik was op weg om je te doden, maar ik ben zelf getroffen. Dit was de samenvatting van het lange incident dat eerder is genoemd. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu verklaart verder: dit was hun toestand voorheen, van waaruit zij zich toen ontwikkelden. Er waren metgezellen die wijn dronken en onder elkaar vochten, dat wil zeggen verwijzend naar sommige metgezellen, en zij bezaten allerlei zwakheden.
Maar toen zij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanvaarden en vastberaden en met inspanning voor hun geloof handelen, bereikten zij niet alleen een verheven status, maar werden zij ook het middel waardoor anderen in staat waren een hoge rang te bereiken. Zij werden niet als metgezellen geboren, want zij waren als ieder ander, maar het waren hun daden en de vastberadenheid die hen in de metgezellen veranderden. Als wij vandaag de dag hetzelfde doen, kunnen wij ook worden als de metgezellen. Met betrekking tot hoezeer Hazrat Umar Allah de Almachtige vreesde, is er een vertelling waarin Hazrat Umar verklaarde: zelfs als er een geit omkomt aan de rand van de rivier, de Eufraat, ben ik bang dat Allah de Almachtige mij ter verantwoording zal roepen op de dag des oordeels. In een andere overlevering wordt vermeld dat Hazrat Umar zei: als een kameel vergaat aan de rand van de rivier de Eufraat, ben ik bang dat Allah de Almachtige mij hierover zal ondervragen op de dag des oordeels. Hazrat Anas bin Malik verhaalt: op een dag was ik buiten met Hazrat Umar bin Khattab toen hij een tuin binnenging. Er was een muur tussen mij en Hazrat Umar. Hij was binnen de tuin. Op dat moment hoorde ik Hazrat Umar zeggen: O zoon van Khattab, bravo, jij bent de leider van de gelovigen geworden. Bij Allah, je moet God vrezen, anders zal hij je zeker straffen. Het volgende werd gegraveerd op de ring van Hazrat Umar: Kafa bil maute, wijzen, ja Umar. Wat betekent: O Umar, de dood is genoeg om een persoon te vermanen. Dat wil zeggen dat als een persoon altijd de dood in gedachten houdt, dan is dat genoeg als vermaning en genoeg om zichzelf te hervormen. Abdullah bin Shahzad verklaart: ik hoorde Hazrat Umar snikken terwijl ik in de laatste rij stond. Hij reciteerde het volgende vers: Innama ashku bathi wa huzni ilallah. Ik klaag alleen over mijn verdriet en mijn rouw bij Allah. Hazrat Khalifatul Masih IV noemde deze vertelling eens in een preek. Hij noemde nog enkele details van dit incident in zijn eigen woorden als volgt. Hazrat Abdullah bin Shahzad verklaart: eens was Hazrat Umar de gebeden aan het leiden en ik stond in de laatste rij. Echter, ik kon Hazrat Umars vurige gebeden en emoties horen. Innama ashku bathi wa huzni ilallah. Wat betekent: ik klaag over al mijn zorgen en kwellingen bij Allah. Ik hoef niet te klagen bij iemand anders. Dus die mensen die bezig blijven met het gedenken van Allah, zij huilen niet over hun zorgen of moeilijkheden en verlichten niet hun bewustzijn bij iemand anders dan Allah. De verteller verklaart dat hij in de laatste rij zat, maar hij hoorde Hazrat Umars vurige gebeden en zorgen. Hoe zorgde Hazrat Umar voor degenen die lange tijd diensten hadden verricht en offers hadden gebracht? Hierover verklaart Salaba bin Abi Malik: Hazrat Umar bin al-Khattab was sjaals aan het uitdelen aan de vrouwen van Medina. De sjaals waren van goede kwaliteit, waarvan er 1 sjaal overbleef. Een van hen zei: O leider van de gelovigen, geef het aan de dochter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die met jou is. Met dit bedoelde hij de dochter van Hazrat Ali, Hazrat Kulthum. Hazrat Umar zei: nee, Thalid is waardiger. Hazrat Umar anhu zei verder: Hazrat Thalid is een van die vrouwen van de Ansar die trouw beloofden aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zij droeg waterzakken voor ons tijdens de slag van Uhud.
In de overleveringen wordt ook vermeld hoe Hazrat Umar gunsten verleende aan de familieleden van degenen die offers brachten. Zaid bin Aslam verhaalt op gezag van zijn vader: ik ging naar de markt met Hazrat Umar bin al-Khattab. Een jonge vrouw kwam van achteren en groette Hazrat Umar en zei: O leider van de gelovigen, mijn echtgenoot is heengegaan, achterlatend jonge kinderen. Bij Allah, zij hebben niet eens geitenpootjes. Zij hebben geen land om te oogsten, noch een dier dat melk geeft. Ik vrees dat zij van honger zullen omkomen. Ik ben de dochter van Khufaf bin Imam al-Ghifari. Mijn vader was aanwezig bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens het verdrag van Hudaybiyah. Bij het horen hiervan stopte Hazrat Umar waar hij was en ging niet verder. Hazrat Umar zei: dat is prachtig, zo'n nauwe relatie. Toen vertrok Hazrat Umar en keerde terug met een sterke en gezonde kameel die bij hem thuis was vastgebonden. Hij laadde er 2 zakken graan op. Tussen de 2 zakken legde hij genoeg geld dat hun uitgaven voor een heel jaar zou dekken. En hij laadde ook kleren voor hen. Toen gaf hij de teugels van de kameel aan de vrouw en zei: neem dit, dit zal nog niet ten einde zijn wanneer Allah u meer zal schenken. Een persoon zei: O leider der gelovigen, u hebt veel aan deze vrouw gegeven. Hazrat Umar antwoordde: moge uw moeder om u rouwen. Dat wil zeggen, hij uitte zijn ongenoegen. Bij Allah, ik zie nog haar vader en haar broer voor me, en hoe zij erin slaagden een fort lange tijd te belegeren en het uiteindelijk te veroveren. Daarna verdeelden wij 's morgens hun porties onder elkaar. Dat wil zeggen, het fort werd door hen beiden veroverd, waardoor de moslims daarna de oorlogsbuit ontvingen. Met andere woorden, zij namen allen een portie van hun deel. Dit was de reden waarom zij dat alles verdienden. Met betrekking tot hoe Hazrat Umar zou zorgen voor de ouderen, lichamelijk gehandicapten en arme mannen en vrouwen, is er een vertelling waarin Hazrat Talha radiyallahu anha verklaart dat hij op een nacht Hazrat Umar zijn huis zag verlaten in de duisternis van de nacht. Hazrat Umar ging het ene huis binnen en daarna het andere. De volgende ochtend ging Hazrat Talha naar een van de 2 huizen waarin hij een blinde oude vrouw zag zitten. Hazrat Talha vroeg haar: de man die gisteravond op bezoek is geweest, wat komt hij hier doen? De bejaarde vrouw antwoordde: hij helpt mij al enige tijd. Hij maakt mijn werk voor mij af en ruimt op. Bij het horen hiervan zei Hazrat Talha tot zichzelf met spijt: O Talha, moge je moeder om je rouwen. Wee over jou. Je ging op zoek naar een fout van Umars kant. Maar de zaak is iets heel anders. Dit waren de buitengewone normen van de dienst aan iemands volk die door Hazrat Umar werden vastgesteld. Er zijn vele vertellingen die aantonen dat Hazrat Umar zich bekommerde om arme vrouwen en kinderen, en hoe hij vanwege zijn vrees voor Allah hen zou steunen en bezorgd zou worden om te helpen. Als hij zag dat de behoeften van iemand van zijn volk niet werden vervuld, werd hij daar onrustig van. Ik heb enkele voorbeelden genoemd in de vorige vrijdagpreken met betrekking tot bepaalde zaken. Bijvoorbeeld, op een keer vroeg Hazrat Umar aan een vrouw waarom haar kind huilde, waarop zij antwoordde dat, omdat Umar geen rantsoen voor zuigelingen had vastgesteld, zij hem probeerde te spenen en hem geen melk meer had gegeven, en dat hij daarom huilde van de honger. Toen Hazrat Umar dit hoorde, werd hij onrustig en zorgde onmiddellijk voor voedsel voor haar. Hij kondigde toen aan dat vanaf dat moment ieder pasgeboren kind een rantsoen zou krijgen. Evenzo had een vrouw die op reis was geen voedsel en moest kamperen voor de nacht. Haar kinderen huilden van de honger.
Toen Hazrat Umar dit 's nachts vernam, werd hij ongerust. Hij ging onmiddellijk naar de winkel en bracht zelf levensmiddelen naar haar. Hij was pas tevreden toen hij het eten gekookt had, de kinderen te eten had gegeven, en zij begonnen te lachen en te spelen. Pas toen vertrok hij vandaar. Hazrat Musleh Maud verklaart: kijk maar naar het voorbeeld van Hazrat Umar. Aan de ene kant hadden de vermaarde koningen van de wereld ontzag voor zijn macht en kracht. Het Byzantijnse en Perzische Rijk beefden van angst voor hem. Maar aan de andere kant werd de machtige Umar angstig en bezorgd bij het zien van de hongerige kinderen van een Bedouïne vrouw. Hij legt een zak bloem op zijn rug en met een pot geklaarde boter in zijn hand gaat hij naar de vrouw toe en gaat niet weg voordat hij met zijn eigen handen eten heeft gekookt en dat aan de kinderen heeft gegeven en zij uiteindelijk in slaap zijn gevallen. Er is een incident dat is overgeleverd door Ibn Umar. Toen Hazrat Umar terugkeerde van Syrië naar Medina, scheidde hij zich af van de anderen om te informeren naar de mensen. Dat wil zeggen, hij scheidde zich af van de karavaan om te informeren naar de omstandigheden van de mensen. Hij passeerde een oudere vrouw die in haar tent was. Hij begon te vragen naar haar situatie, waarop zij antwoordde: wat heeft Umar gedaan? Hazrat Umar antwoordde: hij is hier, hij is teruggekeerd uit Syrië. De vrouw zei: moge Allah hem geen goedheid van mij schenken. Hazrat Umar antwoordde: wee je gebeente, waarom? Dat wil zeggen, waarom zou zij zoiets zeggen? Zij antwoordde: sinds hij de khalifa is geworden, heb ik geen enkele toelage, nog een dinar, nog een dirham van hem ontvangen. Hazrat Umar zei: helaas, hoe zou Umar van uw toestand weten als u op een afgelegen plaats woont, ver weg in de buurt van het oerwoud? De bejaarde dame wist niet dat zij tot Hazrat Umar sprak. Hierop antwoordde zij: heilig is Allah. Ik geloof niet dat iemand kan worden aangesteld om over de mensen te regeren en dat hij achteloos blijft voor wat er om hem heen gebeurt. Hazrat Umar begon te huilen en zei: wee jou, o Umar. Hoeveel gelijkaardige klagers zullen er zijn? Elk van hen begrijpt het geloof meer dan jij. Hazrat Umar zei toen tegen haar: hoeveel wil je als vergoeding voor het onrecht dat jou is aangedaan? Ik zou hem graag redden van het hellevuur. Dat wil zeggen, hij zou Hazrat Umar willen redden van het hellevuur. En vroeg hoeveel het zou kosten om dit onrecht goed te maken. Zij zei: drijft gij niet de spot met mij? Moge Allah u genadig zijn. Hazrat Umar antwoordde dat hij niet met haar spotte en bleef aandringen om het hem te vertellen, totdat hij erin slaagde om 25 dinars te betalen als vergoeding voor het onrecht dat haar was aangedaan. Zij waren in het midden van dit gesprek toen Hazrat Ali bin Abi Talib en Hazrat Abdullah bin Mas'ud aankwamen en zeiden: vrede zij met u, o leider der gelovigen. Hierop legde de vrouw haar handen op haar hoofd en zei: moge Allah mij genadig zijn. Ik sprak kwaad in het bijzijn van de leider der gelovigen. Hierop zei Hazrat Umar: er rust geen schuld op jou. Moge God je genadig zijn. Hazrat Umar vroeg toen om een leren perkament om op te schrijven, maar hij kon er geen vinden. Hij scheurde toen een stuk van zijn mantel en schreef erop: in de naam van Allah, de barmhartige, de genadevolle. Dit geschrift is opgesteld tussen Umar en een dergelijke vrouw en bevestigt dat al het onrecht dat tegen haar is gepleegd, vanaf de tijd dat hij leider werd tot heden, met 25 dinar is vergoed. Als zij nu op de dag der verrijzenis voor Allah staat en enige aanspraak maakt, is Umar daarvan vrijgesproken. Ali bin Abi Talib en Abdullah bin Mas'ud zijn hier getuigen van. Vervolgens gaf hij dit perkament aan Hazrat Ali en zei: als ik voor jou sterf, leg dit dan in mijn graf. Wij merken vaak dat mensen zeer hoge eisen stellen als het gaat om het regelen van de huwelijken van hun kinderen. Maar wat waren de normen die Hazrat Umar in overweging nam? In verband hiermee is er een verhaal gerapporteerd door Aslam, die een bevrijde slaaf was van Hazrat Umar. Hij zegt: op een nacht wandelde ik in het gezelschap van Hazrat Umar in de buurt van de buitenwijken van Medina. Om een korte tijd te rusten zat Hazrat Umar naast een muur van een huis.
De oudere vrouw in het huis kon gehoord worden die tegen haar dochter zei: Word wakker en doe water bij de melk. Hierop antwoordde zij: Heb je de aankondiging niet gehoord die door de leider van de gelovigen is uitgevaardigd, dat men geen water met melk mag mengen? De moeder antwoordde: Nog is de leider der gelovigen hier aanwezig, noch de persoon die de aankondiging voor hem heeft gedaan. Het meisje antwoordde: Bij God, het behaagt ons niet dat wij gehoorzaamheid tonen wanneer wij voor hem aanwezig zijn, en ongehoorzaamheid tonen in zijn afwezigheid. Hazrat Umar was uiterst gelukkig toen hij dit hoorde en verklaarde tot zijn metgezel: O Aslam, laat een teken achter op hun deur. De volgende dag stuurde Hazrat Umar iemand en verzocht om de hand van het meisje om met zijn zoon Asim te trouwen. Toen hij getuige was van de oprechtheid en vroomheid van dit meisje, regelde Hazrat Umar het huwelijk van zijn zoon, Asim, met dat meisje. Later had Asim een dochter met haar en Hazrat Umar bin Abdul Aziz was uit het nageslacht van dit meisje. In een verhaal vertelt Salama: Op een keer liep ik over de markt en Hazrat Umar liep ook langs om wat werk van zichzelf te doen en hij had een zweep in zijn hand. Hazrat Umar zei: O Salama, loop naar één kant van het pad. Hij sloeg mij toen licht met de zweep die de hoek van mijn kledingstuk aantikte. Ik bewoog naar één kant en Hazrat Umar zweeg. Een jaar was verstreken sinds dat incident en ik ontmoette Hazrat Umar opnieuw op het marktplein. Hazrat Umar zei: O Salama, ben je van plan om dit jaar voor Hajj te gaan? Ik antwoordde: Ja, o leider van de gelovigen. Hazrat Umar nam toen mijn hand vast en nam mij mee naar zijn huis. Hij haalde toen een kleine buidel tevoorschijn met 600 dirhams erin en zei: O Salama, gebruik dit om in al je behoeften te voorzien. En dit is als vergelding voor toen ik je een jaar geleden met een zweep sloeg. Hazrat Salama verklaart: Daarop legde ik voor: O leider van de gelovigen, ik was dat voorval helemaal vergeten en pas vandaag heeft u mij daaraan herinnerd. Hazrat Umar zou ook de marktprijzen in de gaten houden, zodat de rechten van geen van de beide partijen als burgers van het land werden aangetast. Hierop verwijzend verklaart Hazrat Muslim anhu: Een van de rechten van de burgers is dat de handel en transacties niet nadelig beïnvloed mogen worden. Wij vinden dat de islam dit recht niet over het hoofd heeft gezien en daarom heeft het verboden om de marktprijs te verhogen en tegen een hogere prijs te verkopen. Evenzo heeft hij verboden de prijzen aanzienlijk te verlagen om anderen verlies te berokkenen en hun zaken te doen mislukken, precies zoals we vandaag de dag op de markten zien. Eens verkocht een handelaar in Medina druiven tegen zo'n prijs die andere handelaren zich niet konden veroorloven om te verkopen. Hazrat Umar liep op dat moment voorbij en vermaande de handelaar, omdat door zijn daad de andere handelaren verlies leden. Aldus heeft de islam iemand verboden om producten tegen een extreem hoge prijs te verkopen en ook om de prijzen aanzienlijk te verlagen, zodat noch de handelaren met verlies worden geconfronteerd, noch de leden van het publiek. Amir verhaalt dat een persoon eens naar Hazrat Umar kwam en verklaarde: Ik heb een dochter die levend begraven was tijdens het tijdperk van Jahiliya. Echter, ik haalde haar eruit voordat zij overleed. Later, toen zij de islam accepteerde, werd haar een van de straffen voorschreven die Allah de Almachtige heeft verordend. Zij was schuldig aan een overtreding, waardoor zij een straf ontving. Vervolgens nam zij een mes om zich van het leven te beroven. Maar ik greep haar snel vast, hoewel zij erin geslaagd was enkele van haar aderen door te snijden. Ik heb haar toen behandeld totdat zij volledig hersteld was, en zij had toen oprecht berouw. O leider der gelovigen, ik ontvang nu berichten die om haar hand vragen, maar moet ik hen vertellen wat er eerder in haar leven is gebeurd en wat zij heeft gedaan? Hazrat Umar antwoordde: Ga jij haar fouten onthullen die Allah de Almachtige verborgen heeft gehouden? Bij God, als je ooit die details aan iemand onthult, zal ik voor de hele stad straffen op een manier die als een grote waarschuwing zal dienen. In feite zou je haar huwelijk moeten regelen zoals elke andere rechtschapen moslimvrouw. Vergeet wat er in het verleden is gebeurd. Met betrekking tot de plaag van Amwas en hoe bezorgd Hazrat Umar was om het leven van anderen te beschermen, wordt vermeld dat er een vallei is genaamd Amwas, die op een afstand van 6 mijl van Ramla ligt in de richting van Baitul Maqdis.
Volgens de geschiedenisboeken werd het de pest van Amwas genoemd, omdat de pest hier uitbrak en zich over heel Syrië verspreidde. Ontelbare doden vielen in Syrië als gevolg van deze plaag. Volgens sommigen waren er rond de 25.000 doden. Op 17 Hijri vertrok Hazrat Umar vanuit Medina naar Syrië en bereikte Sarg, waar hij de commandant van de legers ontmoette. Sarg is de naam van een dorp in de buurt van de vallei van Tabuk, die dicht bij de grenzen van Syrië en Hijaz ligt. Hier werd Hazrat Umar geïnformeerd dat er een uitbraak van de pest was in Amwas, en na overleg te hebben gezocht, keerde Hazrat Umar terug. De details van dit incident zijn in Bukhari als volgt opgetekend. Met verwijzing naar een ander verslag is dit incident ook al vermeld. Toen Hazrat Umar Sarg bereikte, ontmoette hij de bevelhebber van de legers, Hazrat Abu Ubaidah, en zijn metgezellen. Zij informeerden Hazrat Umar dat er een plaag was uitgebroken in Syrië. Om raad te vragen over de zaak nodigde Hazrat Umar eerst en vooral de Muhajirin uit om hun suggesties voor te leggen. Er was echter een verschil van mening onder de Muhajirin. Sommigen van hen waren van mening dat zij hun reis moesten voortzetten en niet moesten terugkeren, terwijl anderen suggereerden dat de edele metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in het leger aanwezig waren en dat het daarom niet passend was voor hen om meegenomen te worden naar een gebied waar een plaag heerste en dat het beter was om terug te keren. Hazrat Umar zei toen tegen de Muhajirin dat zij moesten vertrekken en nodigde de Ansar uit om hun suggesties te presenteren. Net als de Muhajirin hadden ook de Ansar een verschil van mening. Hazrat Umar nodigde toen de ouderen van de Quraysh uit die de islam hadden aanvaard bij de verovering van Mekka en daarna naar Medina kwamen en zich daar vestigden. Allen waren unaniem van mening om iedereen terug te brengen en dat het niet nodig was om een gebied te betreden waar de pest was uitgebroken. Hun suggesties accepterend kondigde Hazrat Umar aan om terug te keren. Hazrat Abu Ubaidah vroeg toen of het mogelijk was voor iemand om te ontsnappen aan wat Allah had verordend. Als antwoord aan Hazrat Abu Ubaidah zei Hazrat Umar: O Abu Ubaidah, ik wou dat het iemand anders was die had gezegd wat jij zojuist hebt gezegd. Voorwaar, wij verplaatsen ons van een verordening van God naar een andere verordening. Als jij kamelen zou hebben en je zou een vallei bereiken met twee kanten, aan de ene kant een weelderig groen gebied en aan de andere kant een dor en droog land, zou het dan niet in overeenstemming met Gods beschikking zijn als jij de kamelen zou weiden in het gebied met veel begroeiing, en zou het aan de andere kant ook niet in overeenstemming met Gods beschikking zijn als jij zou besluiten om hen naar het droge en dorre land te brengen? De verteller van de overlevering verklaart dat in de tussentijd Hazrat Abdurrahman bin Auf kwam, die eerder niet aanwezig was vanwege een ander werk waarmee hij bezig was. Hazrat Abdurrahman bin Auf verklaarde: ik heb het antwoord op deze kwestie. Ik heb de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eens horen zeggen dat als men verneemt over het uitbreken van een ziekte in een bepaald gebied, men daar niet naartoe moet reizen. En als de ziekte is uitgebroken in een gebied waar men verblijft, dan moet men het gebied niet verlaten om eraan te ontsnappen. Toen Hazrat Umar dit hoorde, betuigde hij zijn dankbaarheid aan Allah de Almachtige en keerde terug vandaar. Hazrat Umar was daar aangekomen vanuit Medina en had het land nog niet betreden waar de pest was uitgebroken. Daarom keerde hij samen met zijn metgezellen terug. Maar omdat Hazrat Abu Ubaidah de bevelhebber van het moslimleger was en al in het land was waar de plaag was uitgebroken, bleven hij en de rest van het moslimleger in het gebied waar de plaag was uitgebroken. Na terugkeer in Medina was Hazrat Umar bezorgd over de moslims in Syrië en dacht na over hoe zij gevrijwaard konden worden van de verwoestende gevolgen van de plaag. Hazrat Umar was in het bijzonder bezorgd over Hazrat Abu Ubaidah. Op een dag schreef Hazrat Umar een brief aan Hazrat Abu Ubaidah waarin stond dat hij belangrijk werk van hem verlangde. Daarom moest hij na ontvangst van de brief onmiddellijk naar Medina terugkeren. Bovendien verklaarde Hazrat Umar dat als hij deze brief 's nachts ontving, hij niet op de ochtend moest wachten. En als hij de brief 's morgens ontving, hij niet moest wachten tot de nacht viel. Dit was het niveau van de liefde dat hij had voor Hazrat Abu Ubaidah. Toen Hazrat Abu Ubaidah de brief las, zei hij: ik weet de reden waarom de leider van de gelovigen mij uitnodigt. Moge Allah zijn barmhartigheid schenken
aan Hazrat Omar, want hij wenst het leven te verlengen van datgene wat niet langer zal blijven bestaan. Met andere woorden, Allah wist het beste wat er met hem zou gaan gebeuren. Hazrat Abu Ubaidah antwoordde toen op de brief zeggende: O leider van de gelovigen, ik heb begrepen wat u wenst, maar roept mij alstublieft niet terug en laat mij hier blijven. Ik ben een van de soldaten van het leger van de moslims. Wat er ook verordend is, het zal geschieden, maar hoe kan ik hen in de steek laten? Toen Hazrat Omar de brief las, begon hij te huilen. Degenen die op dat moment in zijn gezelschap waren, vroegen: O leider van de gelovigen, is Abu Ubaidah overleden? Hazrat Omar antwoordde: nee, maar er is een mogelijkheid dat hij zal overlijden. Na overleg te hebben gepleegd met enkele van zijn geleerde en wijze metgezellen, schreef Hazrat Omar een brief aan Hazrat Abu Ubaidah en verklaarde dat hij de moslims naar een lager gelegen terrein had gebracht, maar dat hij hen naar een hoger gelegen gebied zou moeten brengen, waar de lucht zuiver is. Met andere woorden, hij zou hen in een bergachtig gebied moeten brengen, waar de lucht zuiverder is. Hazrat Abu Ubaidah was nog aan het nadenken over hoe hij deze instructie moest uitvoeren, toen hij door de ziekte werd overvallen en hij overleed. Hazrat Abu Ubaidah had Hazrat Muaz bin Jabal aangesteld als zijn plaatsvervanger, maar ook hij overleed als gevolg van de plaag. Hazrat Muaz bin Jabal had Hazrat Amr bin al-As aangesteld als zijn plaatsvervanger. Hij hield een toespraak waarin hij zei: wanneer er een ziekte uitbreekt, verspreidt het zich als vuur, dus jullie moeten jezelf beschermen door je te verbergen in de bergen. Hazrat Amr bin al-As nam de mensen vandaar mee en ging de bergen in, totdat de uitbraak van de ziekte afnam en uiteindelijk helemaal eindigde. Toen Hazrat Omar hoorde van deze toespraak van Hazrat Amr bin al-As, was hij er niet alleen blij mee, maar hij beschouwde het ook als een uitvoering van de instructie die hij had gegeven aan Hazrat Abu Ubaidah. Naast Hazrat Abu Ubaidah bin al-Jarrah overleden Hazrat Muaz bin Jabal, Hazrat Yazid bin Abi Sufyan, Hazrat Haris bin Hisham, Hazrat Suhail bin Amr, Hazrat Utba bin Suhail en verschillende andere vooraanstaande personen ten gevolge van de plaag. Hazrat Muslim Maud heeft ook geschreven met betrekking tot het terugkeren uit het gebied waar de plaag van Amwas was uitgebroken. Toen de strijd in Syrië plaatsvond en er een uitbraak was van de pest, reisde Hazrat Umar er ook heen, zodat hij advies kon inwinnen bij de mensen en passende regelingen kon treffen om het moslimleger te beschermen. Echter, toen de gevolgen van de ziekte nog heviger werden, stelden de metgezellen dat het niet passend was voor Hazrat Umar om daar te blijven en dat hij terug moest keren naar Medina. Toen Hazrat Umar besloot om terug te keren, verklaarde Hazrat Abu Ubaidah: Afiraram min qadrillah, loop je weg van het decreet van God? Hazrat Umar antwoordde onmiddellijk: Naam, nufirru min qadrillah ila qadrillah. Ik ga van het ene goddelijke decreet naar het andere. Met andere woorden, het is verkeerd om de wereldse maatregelen en middelen te verlaten. Inderdaad, de wereldse maatregelen en middelen moeten worden aangenomen terwijl ze ondergeschikt worden gehouden aan iemands geloof. Er zijn een paar incidenten van Hazrat Umars aanvaarding van het gebed. Hazrat Gawad bin Jubair verhaalt dat eens tijdens het kalifaat van Hazrat Umar de mensen leden aan een ernstige droogte. Hazrat Umar ging met de mensen naar buiten en leidde hen in het gebed van istisqa, bestaande uit 2 rakat. Daarna legde hij zijn mantel over zijn schouders, waarbij hij het linker eind nam en het op zijn rechterschouder legde, en het rechter eind nam en het op zijn linkerschouder legde. Dat wil zeggen, hij ontwikkelde de mantel. Daarna hief hij zijn handen op in gebed en bad: Allahumma inna nastaghfiruka wa nastasqika. O Allah de Almachtige, wij vragen u om vergeving en smeken u om regen. Hazrat Umar was nog niet van zijn plaats gekomen na het gebed toen het begon te regenen. De verteller zegt dat sommige dorpelingen naar Hazrat Umar kwamen en voorlegden: O leider van de gelovigen, op zo'n en zo'n dag, op een bepaald moment regende het wolken op ons in onze vallei en we hoorden een stem uit hen komen die zei: de regen van Abu Hafs is tot jullie gekomen. De regen van Abu Hafs is tot jullie gekomen. Er is ook een incident gerapporteerd over de aanvaarding van het gebed van Hazrat Umar in verband met de stroming van de rivier de Nijl. Voor de verspreiding van de islam namen de bewoners van de Nijl een ritueel aan om de rivier te laten stromen wanneer deze zou uitdrogen. Of het ritueel effect had of niet, weet alleen Allah. De verspreiding van de islam maakte echter een einde aan dit ritueel. Het voorval over het einde van dit ritueel is als volgt.
Qais bin Hajjaj verhaalt dat toen Egypte werd veroverd, de lokale bewoners naar Hazrat Amr bin As kwamen op een bepaalde dag tijdens een maand op hun inheemse kalender en zeiden: O leider, we hebben een ritueel voor de rivier de Nijl zonder welke deze niet stroomt. Hazrat Umar informeerde naar wat het ritueel precies was. Zij antwoordden: wanneer 11 nachten van deze maand voorbij zijn, gaan wij naar een ongetrouwd meisje in aanwezigheid van haar ouders. Met toestemming van de ouders kleden wij het meisje in elegante kleding, versieren haar met juwelen en gooien haar in de rivier de Nijl. Hazrat Amr antwoordde dat dit nooit getolereerd zou worden in de islam en dat al zulke tradities die voorheen bestonden zouden worden beëindigd. Dus stopten zij met hun praktijk, maar de rivier was opgedroogd en de mensen overwogen hun thuisland te verlaten. Zij wierpen meisjes in het begin in de rivier. Uiteindelijk, toen de rivier de Nijl volledig was opgedroogd, besloten de mensen te migreren en hun thuisland te verlaten. Hazrat Amr zag dit gebeuren en schreef hierover aan Hazrat Umar bin Khattab. Hazrat Umar antwoordde Hazrat Amr zeggende: wat je hen hebt verteld is juist. Islam maakt een einde aan al zulke rituelen die ervoor kwamen. Hij voegde ook een notitie bij de brief en instrueerde Hazrat Umar: ik heb een notitie bij mijn brief gevoegd voor jou om in de rivier de Nijl te gooien. Toen Hazrat Amr de brief van Hazrat Umar ontving, opende hij de notitie waarop stond: van de dienaar van God en leider van de gelovigen, Umar bin Khattab, aan de rivier de Nijl van Egypte. O Nijl, als je hierna uit eigen beweging stroomt, stop dan met stromen. Maar als Allah de Almachtige u heeft bevolen te stromen, dan bid ik tot hem, de ene, de opperste, om u te laten stromen. Aldus legde Hazrat Amr het briefje in de rivier de Nijl, een dag voor de christelijke feestdag. Tegen de ochtend had Allah de Almachtige het waterpeil in de rivier de Nijl in 1 nacht met een spanwijdte van 16 handen verhoogd. Hiermee maakte Allah de Almachtige een einde aan het ritueel van de Egyptenaren. De meeste historische verslagen bevestigen de juistheid van dit incident, maar één biograaf van Hazrat Umar, Muhammad Hussain Haikal, heeft het feit ontkend dat een dergelijk ritueel ooit heeft bestaan. Niettemin, dit is een incident. Dan is er het incident tijdens een veldslag waarin Hazrat Saria vocht en hoe hij de stem van Hazrat Umar hoorde. Dit incident is al eerder genoemd, maar ik zal het hier nogmaals herhalen in de context van de aanvaarding van het gebed en de speciale behandeling verleend door Allah de Almachtige. Tariq al-Tabri verklaart dat Hazrat Umar opdracht gaf aan Hazrat Saria bin Zunaim om richting Fasa en Darabgher te gaan. Toen hij daaraan kwam, belegerde hij de vijand, die daarop zijn bondgenoten om versterking riep. De versterkingen begonnen zich in de woestijn te verzamelen om de moslims te bestrijden. Toen hun aantal toenam, omsingelden zij de moslims van alle kanten. Op hetzelfde moment was Hazrat Umar zijn vrijdagpreek aan het houden, toen hij plotseling zei: Ja Saria bin Zunaim, al-Jabal, al-Jabal. Dat is: O Saria bin Zunaim, de berg, de berg. In de nabijheid van het kampement van de moslims was een berg, en als de moslims daar hun toevlucht zouden zoeken, zou de vijand slechts van één kant een aanval kunnen doen. Daarom zochten zij hun toevlucht op de berg. Zij vochten tegen de vijand en waren victorieus, waarbij zij uiteindelijk een grote buit uit de oorlog behaalden. Sprekend over dit incident heeft de beloofde Messias ﷺ verklaard dat de metgezellen vele van dergelijke wonderen hebben verricht. Ik heb het volledige verslag van de beloofde Messias in een eerdere preek voorgelezen. Dus als we het incident met betrekking tot de rivier de Nijl in overweging nemen, is het heel goed mogelijk dat het in feite waar is, in tegenstelling tot het geloof van sommige historici. Er is ook een incident over een hoed gezegend door Hazrat Umar voor de Byzantijnse keizer. Hazrat Muslim Maud schrijft hierover: tijdens het kalifaat van Hazrat Umar leed de Byzantijnse keizer aan zware hoofdpijn en, ondanks alle pogingen om de kwaal te genezen, was hij niet in staat om verlichting te vinden. Iemand stelde hem voor: je moet Hazrat Umar schrijven over je toestand en vragen om iets gezegends van hem. Hij zal je niet alleen iets gezegends sturen, maar ook voor je bidden. Misschien zul je door het gebed van Hazrat Umar genezen worden. Hij stuurde een afgezant naar Hazrat Umar. Hazrat Umar dacht bij zichzelf dat deze mensen arrogant zijn en het is zeer onwaarschijnlijk voor hen om naar hem toe geneigd te zijn. En alleen vanwege de pijn van de keizer heeft hij een vertegenwoordiger gestuurd.
Hazrat Umar dacht dat als hij een gezegend voorwerp zou sturen, de keizer het misschien als onbeduidend zou beschouwen en het niet zou gebruiken. Daarom dacht hij dat hij iets moest sturen dat de functie van een gezegend voorwerp vervult en tevens de arrogantie van de keizer breekt. Daarom stuurde Hazrat Umar als gezegend voorwerp een oude en haveloze hoed die overal vlekken had en van kleur was veranderd door de opeenhoping van vuil. Toen de keizer de hoed zag, was hij zeer ontstemd en droeg hem niet. Maar God Almachtig wilde hem de boodschap overbrengen dat hij nu alleen zegeningen kon verkrijgen door middel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij kreeg zo'n hevige hoofdpijn dat hij gedwongen was zijn dienaren te roepen en hen vroeg de hoed te brengen die Hazrat Umar had gestuurd, zodat hij hem kon dragen. Hij droeg de hoed en zijn pijn begon te verminderen. Omdat zijn hoofdpijn elke 8 tot 10 dagen terugkwam, werd het een routine voor hem om de haveloze en vuile hoed te dragen die door Hazrat Umar was gestuurd, terwijl hij in zijn koninklijke hof zat. Hazrat Muslim Maud verklaart verder: dit teken dat Allah de Almachtige aan de keizer toonde, heeft nog een verborgen aspect. Een metgezel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was gevangen genomen door de keizer en hij beval hem varkensvlees te eten te geven. Hij zou liever verhongeren dan in de buurt van varkensvlees te komen, hoewel de islam heeft toegestaan dat als men door absolute noodzaak wordt gedreven, men varkensvlees mag eten, maar hij zou zeggen dat hij een metgezel was en zou dit dus niet doen. Wanneer vele dagen van hongersnood voorbij gingen en de toestand van bijna dood hem overviel, gaf de Byzantijnse keizer hem iets te eten. Toen hij dan weer wat op krachten was gekomen, gaf hij hem weer de opdracht varkens te eten te geven. Zo liet hij hem niet sterven, noch liet hij hem in vrede leven. Iemand zei tegen hem dat hij zware hoofdpijn had omdat hij een moslim gevangen had genomen, en dat de enige oplossing nu was om Umar te vragen voor hem te bidden, en hem om een gezegend voorwerp te vragen. Toen Hazrat Umar zijn hoed stuurde en dit zijn pijn verlichtte, was hij zo overweldigd dat hij de metgezel bevrijdde. Kijk hoe de keizer een metgezel gevangen had gezet en als straf veroorzaakte Allah de Almachtige een kwaal in zijn hoofd. Iemand stelde hem toen voor dat hij een gezegend voorwerp bij Umar zou zoeken en hem verzoeken voor hem te bidden. Hazrat Umar zond dat gezegend voorwerp en de kwaal van de keizer was genezen. Aldus verzekerde Allah de Almachtige de middelen voor de vrijheid van die metgezel, terwijl hij ook de waarachtigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan de keizer bewees. Het is opgetekend in Tafsir al-Razi dat de Byzantijnse keizer schreef aan Hazrat Umar, zeggende: ik ervaar pijn in mijn hoofd en ik ben niet in staat geweest om een remedie te vinden, dus stuur mij alstublieft een remedie. Dus stuurde Hazrat Umar hem een hoed. Telkens wanneer de keizer de hoed droeg, genas de pijn, maar zodra hij de hoed afdeed, keerde de pijn terug. Dit verbijsterde hem. En dus onderzocht hij de hoed en vond daarin een stuk papier met de volgende woorden erop geschreven: in de naam van Allah, de barmhartige, de genadevolle. Dit is opgetekend in Tafsir al-Razi. Er zijn ook bepaalde gebeden van Hazrat Umar. Amr bin Maimun verhaalt dat Hazrat Umar zou bidden: Allahumma tawaffani ma'al abrari, wa la tukhallifni fil ashrari, wa qini adhab an-nari, wa alhiqni bil akhyari. O Allah, laat mijn overlijden zijn met rechtvaardige mensen en laat mij niet achter tussen slechte mensen. Red mij van de marteling van het vuur en voeg mij bij de rechtschapen mensen. Yahya bin Sa'id bin Musayyib verhaalt dat toen Hazrat Umar bin Khattab terugkeerde van Mina, hij zijn kameel stilhield in Abda en hij maakte een heuvel van rotsen uit de vallei van Batha. Vervolgens legde hij een hoek van zijn mantel over de heuvel en ging op de mantel liggen. Toen hief hij zijn handen naar de hemel en bad: Allahumma kaburat sinni, wa da'afat quwwati, wa intasharat ra'iyati, wa akhfizni ilayka ghayra muzayyin, wa la mufarrit. O Allah, ik heb lang geleefd en mijn kracht is verzwakt, terwijl het volk onder mijn heerschappij is toegenomen. Laat mij sterven op een wijze waarbij ik niet te gronde ga. Aldus was de maand van Zulhijjah nog niet voorbij toen hij werd aangevallen en gemarteld. Hazrat Ibn Umar vertelt dat Hazrat Umar tijdens een hongersnood een nieuwe gewoonte aannam die hij voorheen niet had aangenomen. Na het leiden van het Isha-gebed ging hij zijn huis binnen en bad onophoudelijk tot het laatste deel van de nacht. Dan kwam hij naar buiten en liep naar elke hoek van Medina. Op een nacht, op het tijdstip van Sehri, hoorde hij hem zeggen: Allahumma la taj'al halaka ummati Muhammadin ala yaday.
O Allah, laat het volk van Mohammed sallallahu alayhi wasallam door mijn handen niet te gronde gaan. Hazrat Khalifatul Masih de Eerste radiyallahu ta'ala anhu zegt: men zou alleen moeten bidden ter wille van God Almachtig. Dan zou het er niet toe moeten doen of anderen hem als slecht of goed beschouwen. Men moet zichzelf niet opzettelijk als slecht afschilderen, zoals verboden is door een gebed van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, dat hij onderwees aan Hazrat Umar. En dat is: Allahumma ja'al sarirati khayran min al-alaniyati wa ja'al alaniyati salihah. O Allah, maak dat wat in mij is beter dan dat wat zichtbaar is, en maak mijn zichtbaar goed. Er zijn ook vertellingen over de manier waarop Hazrat Umar de etiketten van de moskee van de profeet sallallahu alayhi wasallam en de gebeden handhaafde. Hazrat Sa'id bin Zaid verhaalt dat hij in de moskee stond toen iemand een steen naar hem gooide. Hij draaide zich om en zag dat het Hazrat Umar bin Khattab was. Hij zei: breng die 2 mensen bij mij. Er waren 2 mensen die luid hadden gepraat. Dus bracht hij hen naar Hazrat Umar, die zei: wie zijn jullie 2? Of waar komen jullie vandaan? Zij antwoordden dat zij inwoners van Taif waren. Hierop antwoordde Hazrat Umar: als jullie inwoners van deze stad waren geweest, zou ik jullie gestraft hebben voor het zo luid spreken in de moskee van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Hazrat Ibn Umar verklaart dat het de gewoonte van Hazrat Umar was om pas Allahu Akbar te zeggen, als de rijen recht waren. In feite had hij een persoon aangesteld om ervoor te zorgen dat de rijen recht waren. Abu Usman Nahdi zei dat als de iqama werd aangekondigd, hij Hazrat Umar zag staan met zijn rug naar de qibla en zou zeggen: o zo en zo, ga naar voren, of o zo en zo, ga naar achteren. Met andere woorden, hij organiseerde de rijen. Als de rijen recht waren, draaide hij zich naar de qibla en zei: Allahu Akbar. Er is een verhaal uit vele met betrekking tot Hazrat Umars financiële offers en uitgaven op de weg van Allah de Almachtige. Hazrat Ibn Umar verhaalt dat Hazrat Umar een stuk land in Khyber verkreeg en hij ging naar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam om te overleggen over dit land. Hij zei: o boodschapper sallallahu alayhi wasallam van Allah, ik heb wat land verkregen in Khyber. Naar mijn mening heb ik nooit een eigendom zo goed als dit verkregen. Wat adviseert u mij in dit opzicht? De heilige profeet zei: als je wilt kun je het land wijden op de weg van Allah, en welke inkomsten het ook oplevert, je kunt het uitgeven aan de armen. Nafi zei dat Hazrat Umar dat land gaf als liefdadigheid, op voorwaarde dat het niet zou worden verkocht, het aan niemand zou worden geschonken, noch zou worden verdeeld als onderdeel van een erfenis. Hij wijdde dat land aan de behoeftigen, zijn verwanten en aan het bevrijden van slaven, voor elke dienst op de weg van Allah, voor reizigers en gasten. Hij zei dat het toegestaan zou zijn voor de beheerder van het land om voordeel uit te halen volgens wat gebruikelijk was, maar hij zou er geen rijkdom uit mogen vergaren. Telkens wanneer zich een gelegenheid voordeed, streefde Hazrat Umar ernaar uit te blinken in het brengen van offers. Er was ook een tijd dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam een oproep deed voor financiële offers en Hazrat Umar de helft van zijn rijkdom bracht. Dit incident is al eerder vermeld. Toch vreesde hij God de Almachtige zozeer dat toen hij op het punt stond te sterven, tranen uit zijn ogen stroomden en hij zei: ik verdien geen beloning. Alles wat ik wens is de straf te vermijden. Dit was de mate waarin hij de Almachtige God vreesde. Er zijn nog enkele voorvallen overgebleven die in de toekomst zullen worden vermeld, als God het wil. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.